Rachid Mezian neemt afscheid als bondscoach van de Belgian Cats. There's a new man in town and he goes by the name of Mike Thibault. Welcome everybody, ladies and gentlemen, for the press conference of the Belgian national team, women's team, better known as the Belgian Cats, for a beautiful day for Belgian basketball. We are very honored to have Coach Mike Thibault as our next head coach. Which goals do you think you can reach with this team in the next year? Which goals? Well, they're the defending EuroBasket champions. We would like to be there again. I think that's the goal, the immediate goal. The immediate goal is to get there, all right? And then the second goal is to be as good as we can this summer and see if we can compete for a gold medal. I've always been intrigued about coaching in another country, and ever since I coached Emma, you know, it's been intriguing having been a part of USA basketball and playing against Belgium and having to scout Belgium. I wasn't really planning on this. I was going to be semi-retired, do a little bit of TV, maybe do a little bit of consulting, and this whole opportunity came about, ironically, because Rachid went to a WNBA team, and so here I am. Het is wel belangrijk om die connectie te hebben met je coach. En dat gaat er zijn. En voor de rest ben ik ook wel blij voor mijn medespelers. Tada, dat is mijn beste coach ooit geweest. I think the fact that this team has had success and a lot of it has been around her because she's been the go-to player for a lot of years now probably made it intriguing from the start. I've always wanted to coach her again. I think that was part of it. I had a long talk with her probably halfway through this process and kind of got her thoughts about the program and where she thought it was and how I would fit in. And it was a very positive conversation and it's worked. You know, she's a joy to be around, and as everybody here knows, she represents the country really well on the basketball court. Let's get started. Let's go. Belgium on three. 1, 2, 3. Belgium. Here we go. Coach T is sowieso iemand die heel rechtuit is, heel eerlijk, oprecht. Maar ja, toch zacht. Zacht karakter, warm karakter. Iemand die iedereen wil beter maken en die dat op de correcte, eerlijke manier doet. We hebben heel veel over de Cats gepraat vorige zomer. Dus ja, hij weet sowieso al hoe dat wij als ploeg zijn, hoe dat onze scout van binnen en van buiten. En na de Olympische Spelen hebben we ook al lang gesprek gehad. You know, this team is already good, but it's fallen short of what everybody's dream is to medal at the Olympics, to medal at the World Cup. They've been, among the top 8 teams in the world now for several years. Have been very close, but we have to find a way to get over that next hurdle. This was a good first day, but you got a lot of stuff going on once you've had some new coach, new things to learn. You're finding out though that little details are going to make a difference to me. I'm gonna be on you about that. You got to take it for what it is. It's not personal, but we have to get better at little things. Good day. Antonia, you got it. Belgium on 3. 1, 2, 3. Belgium! Good job, Antonia. You had to think about it. Van harte welkom, dames en heren. Welkom in Oostende voor de thuismatch van de Belgian Cats tegen Azerbeidzjan. Het is het laatste window, zoals het dan heet, van de EK-kwalificatie voorronde. What will you always remember about this team, these Belgian Cats that you had now for almost 2 years, I think? Bien entendu, on peut parler des titres, on peut parler de la médaille d'or, on peut parler de... Mais c'est la détermination dont a fait preuve cette équipe qui va rester, qui m'a marqué. Donc c'est d'avoir partagé ces moments-là avec des grandes dames du basket comme Emma, comme Julie, Chiara, Antonia, de voir arriver des joueuses comme Maxwella, comme Becky et d'autres. Voilà, je pourrais toutes les citer. C'est d'avoir un petit peu permis à toutes ces joueuses aussi de pouvoir
se rencontrer, se connecter, voilà, et puis de pouvoir voilà, se regarder aussi droit dans les yeux avec chacune, parce que je pense que toutes, comme moi aujourd'hui, on a été très honnêtes les uns avec les autres. C'est jamais, on n'est pas dans le monde des bisounours, il y a des hauts, il y a des bas, et je pense qu'à la fin, voilà, moi j'ai fait mon métier avec beaucoup de transparence, avec beaucoup d'honnêteté, et c'est ce qui me permet une fois de plus de garder, voilà, en tout cas cette expérience avec les Cats, en tout cas de garder une image très positive de cette expérience avec les Cats. In Azerbeidzjan speelde inderdaad die basis 5 heel veel minuten. Ik verwacht vandaag toch iets meer rotaties te zien onder die nieuwe coach. Om ook die nieuwe speelsters in de ploeg, om die toch wel die eerste ervaringen te geven vandaag. Het is een ideale tegenstander tegen Azerbeidzjan om dit eens uit te proberen. Die twee nieuwe namen over wie we het hebben, we gaan ze maar meteen eens in de groep gooien. Zen Verburgt met het nummer 2, 17 jaar. En Laura Vilzinskas. Hallo, ik ben Zen Verburgt, ik ben 17 jaar. Ik speel in Ventensboom en ik ben een nieuwe rookie bij de Belgian Cats. Hallo, ik ben Laura Vilzinskas, ik ben 16 jaar en speel nu bij Kangaroos Mechelen. De eerste keer dat Sven mij had gebeld dat ik mocht meedoen met Window in november, die trainingen, was van, is dit echt? Dat kan niet. Ik ben echt super excited om mee te doen en nog te groeien in dit proces en te zien waar mijn kansen nog liggen. Er zijn natuurlijk al jaren voor ons de high potential jonge talenten. Nabije toekomst ook voor anderen, omdat we een conveyor belt, zo noemen we dat dan, richting het ontwikkelen van ons team en ook voor nabije en verdere toekomst, dat we daar eigenlijk misschien meer aandacht aan willen besteden dan vroeger. En voilà, die twee gasten die verdienen dat, die zijn allebei sterke competities aan het spelen in België in verschillende teams. Dus voilà, en ze hebben het tot nog toe hier ook wel goed gedaan deze voorbije dagen. Voilà, kijk eens wie we op het parket zien. Hier het debuut van Laura Vilzinskas, dames en heren. Piepjong nog. En hetzelfde geldt voor Zen Verburgt met het nummer 2. Die nu hier de rebound gaat pakken. Voilà, hier aan de bal. Alman kijkt, inside voor Vilzinskas. Haar eerste score en omhoog en scoren. Ja, goed zo. 5 minuten 18 seconden op de klok. Eerste punten voor Laura Vilzinskas. Opnieuw dan. Ja, nu wel. Het publiek uitzinnig. Zegt de coach op. Weg die bal en scoren. Verburgt dan, die gaat binnen. Ja, nu wel. Ja, natuurlijk heeft alles met vertrouwen te maken natuurlijk. En nu opnieuw een 2-punter. Ja, goed gelopen. Iedereen op de bank recht. En draait goed. Voilà. En one. Stress, maar wel echt blijheid van dat ik hier ben en zo. Dankbaarheid. Dus ja. Natuurlijk, in het begin van de wedstrijd had ik wel een beetje stress. Maar mijn teamgenoten en coach hielpen mij daar enorm hard bij. En ook mijn eerste punten te maken is echt een fantastisch gevoel. Ik kan het bijna niet omschrijven. We talked at the start of the week about, Lithuania is a very physical team. They're a really good rebounding team. They draw a lot of fouls. It looked like tonight when the game was on the line with Poland, apparently they got to the free throw line. So those are things that, we have to be very, very conscious of. We don't want our best players in foul trouble. We don't want teams getting extra shots on the boards. And so that'll be a focus going into this game. Zij weten ook waar ze voor spelen. Dus voor alle twee de ploegen een belangrijke wedstrijd. Ik denk dat het een harde fysieke match gaat worden. Dat was het ook al een beetje de eerste keer. Het was toen een onbekende ploeg, nu minder. Dus ik denk dat we nu wel weten waar we aan toe zijn. En dat dat wel een match gaat zijn dat we alles zelf in handen gaan moeten nemen. All right, here we go. Let's go have some fun and show everybody what we're going to be as we go forward, all right? This is a painting the picture for us and for everybody else, all right? Just let's get better. Let's work. Like, we have an important game today. We know it. And like, it will not be easy. It will be hard. I think they will be ready.
But I think if we stay together and if we know that every time we can get better, like just stay together and it will be okay. But let's get the win. Yeah. Belgium on 3, 1, 2, 3, Belgium! De Belgian Cats zouden hier normaliter toch deze middag moeten kunnen winnen. Van Loo voor een eerste 3-punter. Mooi. Dat is een grote run die de Litouwers hebben gemaakt. Shotje dan van Meeseman. Het is goed. Zo gaan we rusten bij een stand van 38-35. Allemaal 1 tegen 1, tuurlijk. En hier is Litsjes. Mooi. Allemaal kan misschien 1 tegen 1 gaan. En de score. Eén punt de voorsprong. Inbounds. Oh, maak hem niet fout. Oh, balverlies. Oh, wat doet ze nu? Wat doet die? En zo winnen de Belgian Cats met 1 punt verschil in Litouwen en zijn ze groepswinnaar. We can make a lot of corrections and get better, but I'm happy that you bought in and did the right things this week of trying to, accept a new coach and a few new things, and now we'll have some time together to get better. Okay, I'm really thankful for what you did. Winning the group is a big deal, and winning it on the road in a hard place is hard to do, and we found a way at the end to do it the right way. Okay. Let's get better. Let's all think about the things we've talked about this week as we go through the next 3 months with your various teams. This was a great week for me. Thank you for welcoming me, and let's move forward. Okay. Belgium on 3. 1, 2, 3. Belgium. Here we go.